Ministro de Defensa holandês Tahania prudente para visitar a isla de Reino del Caribe para, entre outros, observar a área ng caminho por melhorar. Además de papel, o governo e membro do gabinete holandês hace uma visita inevitável na caserna de marinheiros. Esta señala a importância de base aqui. Además, o ministro ng papia arriba Kustwacht e Desarrollo Econômico e reconhecimento para o apoio que para 12 anos governador aduna na defensa. Na caserna de marinheiros, estava testigo de simulacro e aqui ela dona impressão de sua visita. Gesprek met bijvoorbeeld de heer Eeman en de minister van Justitie en de minister van Financiën vond ik van belang. En ik ben ook bij de gouverneur geweest die ik een onderscheiding heb gegeven voor zijn niet aflatende steun aan Defensie en het personeel hier. Defensie moet hier zeker blijven en zal hier ook blijven. Dus de Marinierskazerne acht ik van groot belang voor het Koninkrijk. En ook, zoals we dat vandaag zien, de oefeningen die er worden gehouden. Of het nu gaat om drugsvangsten, of het nu gaat om disaster relief, of het nu gaat om noem het maar op. De ondersteuning die Defensie kan bieden, op verzoek van de autoriteiten, is van groot belang. Maar ook over het reilen en zeilen van de economie al hier. Net zo goed als wij in Nederland de nodige tegenslagen hebben gehad, is ook hier de crisis voelbaar geweest. We zijn nu allemaal een beetje onze way out aan het vinden van weg van de crisis. En dat deel je dan ook met elkaar. Kijk, we zijn allemaal landen van het Koninkrijk en we hebben elkaar binnen dat Koninkrijk keihard nodig. We hebben ook een gezamenlijke verantwoordelijkheid ten aanzien van de grenzen. Als het gaat om de rechtshandhaving, daarover hebben wij vanochtend gesproken. En ik denk dat het goed is als we dat ook blijven doen. Als minister van Defensie heb ik niet alleen maar defensiemedewerkers en militairen, maar ook burgers in Nederland, maar ook hier. En dus zorg ik ervoor dat ik ook overal aanwezig ben.